Ja. Schrecklich is het. Leuk hè? Leg op en gaat te slapen. Wat is hier door? Ja, je slapen. Maar papa Ze is een baby. Ja. Oh, Sophia. Ja, maar zijn ze Hoppala. Dit ja, dat is papa aan. Dat kan ze geboten. dat is 4 jaar. Is die 4 jaar? Papa Zie je aan. dat dan aan? Zie ik dat ik die grote zus. En die kleine dan? Die is zo rood. En die andere is ook zo rood. Die is wel lekker niet, ja. Opa, sorry. Mooi, ik ken wel natuurlijk. Ik wou even een Ja. Kijk. Nee? Om deze gaat varen. Oh, nee. Goed zo. Nee, die doet geen aan.